Van een weekje kwamen de meiwerkers naar het fabriek bij Semar. Net om te werken, maar om haar in te schroeven voor een uitkering. Gonwerknemers zeggen het probleem wel aankomen. Het kwam net echt onverwacht. Want we hadden al wat pruim van tevoren dat het net helemaal dood is, zeg maar. Nou weet het zover. BSB hield de orde tijd bij verschillende projecten te maken met chinvallers. Liek als bij de Nije Bregen van Frensje en ook bij Driel. Een chinvaller van oordeel miljoen bij het laatste project koert het bedrijf net meer ha. En zodoende stonden de meiwerkers nou op stritten. Hoop je op een terugstart? Ja, zeker. Dat wil je altijd. Je wil altijd wat terug in met werk, zeg maar. We gaan een paar de projecten erin en we hopen er maar terug te gaan. Curator Wouter Knossen is nou baas bij BSB Staalbouw. Hij onderzoekt dat het bedrijf erin de project namaatje kan. In dat geval kunnen de meiwerkers in alle gevallen weer tijdelijk aan de slag. Het is een trieste dag voor de meiwerkers van BSB Staalbouw. 60 man waren van een beetje inschreeuwen bij het UWV. En op die bijeenkomst wie ik gierneis over het oumaatje van projecten die BSB uitviert en ik net over een mogelijke terugstart. Oor werkziekje valt voor deze man ik net aan. Want bregenbouwers binden net een soort en al hier en dan net in een omjouwing.